Het is dit jaar precies 450 jaar geleden dat de slag op de Mookaheide plaatsvond. Deze gebeurtenis wordt volgende week groots herdacht, maar komt ook een blijvend aandenken in de vorm van een kunstwerk. Het kunstwerk gemaakt door Ysbrand Rovers is een eerbetoon aan de gebroeders Lodewijk en Hendrik van Nassau. Ik heb Lodewijk en Hendrik uit willen beelden omdat ik dat in de geschiedenis een belangrijke mannen vond. Ik mocht lopen op de mokerij in het kielzog van Huis de Mook. En daar liep ook burgemeester Gradissen. En ik vroeg hem waarom toch deze twee heren niet in het dorp te vinden waren, maar slechts als een zandpad bovenop de stuwwal. De gebroeders van Nassau werden vroeger niet echt gewaardeerd door het grote publiek. Zo waren ze niet katholiek en hebben ze de slag op de Mookaheide verloren. Toch spelen ze een belangrijke rol in de geschiedenis. Voor Rovers reden genoeg om de gebroeders te eren met een kunstwerk. Ze hebben hun leven gelaten. Ze hebben geld en goed ingebracht. En uiteindelijk in de geschiedenis gaan we er anders tegenaan kijken. Dus de situatie is gewijzigd. Hè? Ze moeten geëerd worden. Rovers is opgegroeid in een kunstenaarsgezin, maar is zelf pas op latere leeftijd begonnen met het maken van kunst. Door de ziekte van Parkinson kan Rovers fysiek niet alles meer. Hij ontwerpt zijn kunst dan ook digitaal. De inspiratie voor dit kunstwerk is een schilderij van Frederik Hendrik en Ernst Casimir bij het beleg van Den Bosch. En ik dacht, verdorie, dat is een schilderij, zo moet het er ongeveer uit gaan zien. En dan ga je dat bewerken met een computer. En dan kan je de achtergrond laten vervagen. En dan komt er een moment dat je een harde contourlijn eromheen tekent. En zo komt het tot stand. Het eindresultaat is een kunstwerk van 3 meter hoog, gemaakt van metaal dat filigreen is uitgesneden. En dat is Stef Peperzak, kwam op de gedachte om het kruislings te maken, zodat het speelt als je er rondomheen rijdt, omdat het op een rotonde komt. En ik vond dat een briljant idee. En zo is het in samenwerking tot stand gekomen. Ja, ik ben er blij mee. Ik ben er blij mee, ja.